Het is kerstmis. Así es Navidad. ¡Woo! Tijd om te feesten. Vamos a la fiesta. ¡Woo! Zoals het moest, de grote kracht. De kracht van de zee. En iedereen had zware nood, een grote vloed. Veel mensen dood. De grote kracht. Benjamin en ik we hebben elkaar eigenlijk al ontmoet bij ons werk. Ik werk zelf bij de copyshop De Paperclip. Ik werkte toen ook op de Paperclip als een copyshop. Met kopieerwerkzaamheden. Ja. En toen was Ruud al met muziek bezig, met songteksten schrijven. Die galm zat ook goed. Oké, dan laten we dit... Toch perfect. Perfect zo. Ja, laten we jou zijn. Ik heb een soloalbum gemaakt. Die is uitgebracht door Hollandia Music, een plaatmaatschappij. Daar staan twee nummers op waarvan Ruud de orkestbanden heeft gemaakt. Het was ook echt om te kijken, te luisteren en te dachten van goh, die Ruud die kan wel mixen en masteren. Dat klinkt toch wel topkwaliteit. Dat had ik niet van Ruud verwacht. En toen op een gegeven moment zei Ruud tegen mij: Ben, wat zou jij ervan vinden als wij een duo gaan vormen? Zoals Ben en Ruud. En toen moesten we nog een naam bedenken en toen zeiden we tegen elkaar, ja, hoe moeten we elkaar nou gaan noemen? En toen zei ik van Ben en Ruud. Gewoon net als, en toen zei Ruud van, oh ja, net als Ben en Jerry. Ben en Jerry is het ijsmerk, ja. Ben en Ruud. En toen dacht ik van, hé, dat zijn twee Hollandse namen, net als Nick en Simon. Nou, en toen zijn we een duo begonnen. De kracht van de zee. En iedereen had zware nood. Stop. Ik doe even. Waarom ik dit doe? Ja? Als jij ervoor gaat staan, Ja? mag je wel lekker laten gaan. Niet heel stijf. Ik heb meest het gevoel dat je wat stijf, dat je wat strak bent. Mag hem lekker van je afgooien. Oké. Nou, ik had toen bij mezelf direct iets van, wauw, dat is echt iets wat ik graag zou willen meemaken. Dat ik dan eindelijk eens een keer toch een soort van band begin en dan voor 2 personen. Het is echt een duo. Ik dacht, het kan gewoon niet leuker worden dan dit. Je bent bekend worden. Ja, klopt, absoluut. Ja, we begonnen eigenlijk vooral met de bekendheid, vooral in het midden van Nederland. Want hier in Friesland was het nog wel een beetje, helaas nog wat langzaam, wat traag van begrip of zoiets geworden, qua populariteit. Ruud bedoelt, en dat vul ik even aan, dat we werden veel geboekt in het midden van, of de boekingen kwamen echt uit het midden van Nederland. Grote steden. Zijn veel gereisd naar het midden van het land. Maar in Friesland, gewoon in Drenthe was het niet zo echt bekend. Zo worden niet echt zo aangekeken op straat. Zeer weinig. Dat werd heel goed gewaarborgd. Perfect gedaan. Oké. Topper. Goed gedaan, hè. In één keer goed. Oké. In één keer goed gedaan. Oké. Goed. Wat is je ambitie? Onze ambitie is dat we ook vooral door heel Nederland en ook genoeg fans kunnen trekken en ook onze muziek met iedereen kunnen delen. Dus niet alleen maar versturen via Facebook, maar ook via iTunes en Spotify. Zodat we de nummers dan kunnen verkopen. En dat we ook vooral door Nederland ook kunnen toeren. We zijn ook al bekend bij onze zuidenburen in België. Bij België, sorry. Dus in België zijn we ook al wat bekender geworden. Vanwege... Hoe bekend wil je worden? Nou, vooral heel in heel Nederland en eigenlijk gewoon in het hele Nederlands taalgebied. Zoals misschien wel... Ja, we willen graag... Ja, wil je hem gillende meiden achter je moor? Wat wil je? Ik wil graag... Wat ik graag wil is toch wel het BN'ers kant op gaan. Dus nu en dan hebben we wel eens wat woordenwisselingen, maar dat lossen we uiteindelijk weer rustig met elkaar op. Ruzie is niet... Dat bestaat niet onder Ben en Ruud. Nee. We praten alles op een vredige manier en een goede manier uit. Ja. En je eindig je altijd mooi een high five, had ik het idee. Ja. Wij zijn Ben en Ruud voor altijd!